Zazu, breng Nala terug naar huis. Ja, sire. Wees niet te streng voor hem, sire. Ik herinner me een welp, een zekere koppige welp, die zich altijd in nesten werkte. En hij geniet nu nogal wat aanzien, niet waar, sire? Ik moet mijn zoon een lesje leren. Nala, kom mee. Simba. Je had wel dood kunnen zijn. En bovendien bracht je Nala in gevaar. Begrijp je wat er op het spel staat? Je bracht de toekomst van onze troep in gevaar. Ik wou alleen laten zien dat ik het kon. Dat ik even moedig ben als jij. Ik toon alleen moed als dat nodig is. Als er geen andere keuze is. Maar ben je dan echt nooit bang? Vandaag was ik bang. Echt waar? Ja. Ik had je kunnen verliezen. Dus ook koningen kunnen bang zijn. Banger dan je ooit zal weten. Maar weet je wat? Wat? Volgens mij waren de hyena's nog bangerder. Dat is omdat je pa niet met zich laat zollen. Kom hier. Papa, wij zijn vrienden, toch? Ja. En we blijven altijd bij elkaar. Ja? Simba, ik zal je vertellen wat mijn vader ooit zei. Zie je die sterren? De grote koningen van vroeger waken over ons vanaf die sterren. Echt? Ja. Als jij je ooit alleen voelt, mag je niet vergeten dat die koningen er altijd zullen zijn om je te leiden. Net als ik. Maar ik zie ze niet, papa. Blijf zoeken, jongen. Blijf zoeken.